Dit is een. We doen elk jaar kiezen we tegenwoordig een andere locatie uit. Omdat we graag willen dat het elke dag voor andere kinderen dichtbij is. Dus dit jaar zijn we op de Oskoplerhoek neergestreken. En dat voor het jaar het op Sluitersveld zaten. We hebben ook elk jaar hebben we een thema. Het thema is dit jaar dromen. Er is een prijsvraag uitgeschreven via Facebook. En dus het thema is dromen geworden. Hartstikke leuk. Er zijn al heel veel bouwwerken. Het ziet er hartstikke mooi uit. De laatste dag is 29 augustus. Dus we doen het ruim 2,5 week zijn we bezig. En dan komt er 's avonds, als het goed is, een mooi groot vuur. We weten nog niet zeker hoe het gaat met de droogte of het vuur mogen aansteken. Dus daar ga ik nog mee bezig om het uit te zoeken of het mag. Ja, doen het elk jaar heel veel kinderen mee en met heel veel plezier. Dat is het belangrijkste, dat we plezier hebben met z'n allen. Uiteindelijk doen er meestal ongeveer rond de 500 kinderen mee. Uiteindelijk. Ja, de laatste 3 weken van de vakantie. Okay. Ja. Zijn de mensen meestal ook weer terug, hè? Voor een deel althans. Ja. Ja. Nou, hartstikke mooi. En ze kunnen ook op het moment zeg maar, dat ze alleen de laatste 2 weken mee willen doen, kan dat ook. Dat is ook geen enkel probleem. Nee, of als ze een dagje naar het zwembad gaan, dan is dat ook geen probleem. Dat kan allemaal. In principe kunnen ze iedere dag instappen. Ja. Jongens en meisjes, liever een dag gamen of een dag Huttenland? Huttenland. Liever een dag McDonald's of een dag Huttenland? Huttenland. Liever een dag zwemmen of Huttenland? Huttenland. Ja, ligt er aan welk weer. Ja, hoe bedoel je dat? Als het keihard regent, dan ga ik. Als het gewoon bloedheet is, dan ga ik denk ik liever even zwemmen. Maar ja. Als het gewoon lekker nu als nu is, dan ga ik veel liever Huttenland. Oké. Wil jij nog wat zeggen? Nee. Jij dan? Ook niet? Bas wel. Huttenland is hartstikke mooi. Ja? Hoe vaak ben je hier, Bas? Ik ben hier gewoon de hele tijd dat het is. En ik ben hier volgens mij al 4 jaar. Dat is 4 keer. Ja. De Amstree sowieso. Dus je gaat niet met opa en oma mee? Nee. Liever Huttenland. Gaat dit lukken? Jazeker. Ga maar door.